Welkom bij Saan TV en vandaag gaan we het hebben over de Kaapverdiaanse omroep Saanstad, over de drie generaties Kaapverdianen van de expositie van het afgelopen weekend. Ik ben ontzettend trots. Als ik kijk naar het afgelopen weekend, wat we hebben gepresteerd, hoe hard we eraan hebben gewerkt, hoe het uiteindelijk allemaal is uitgepakt, zodat we het vandaag zo mogen afsluiten. Ik ben ontzettend trots. Ja. Waar ben je het meest trots op? Ik ben het meest trots dat ik toch wel iets wat ik de afgelopen tijd heel erg heb gemist. Ik ben trots dat ik dat nu heb gezien en dat is het samenkomen van de Kaapverdianen. Ja, want er zijn hele grote getallen gekomen. Is dat bijzonder hier? Nou, het was vroeger wel meer zo. Dus vandaar ook, dat heb ik natuurlijk meegemaakt als klein meisje. En ik heb het lang niet zo gezien. En het feit dat ik het nu zo heb mogen meemaken, toch weer wat ik vroeger voelde, dat weer terug te voelen. Ja, en niet alleen de Kaapverdianen. Er zijn ook niet Kaapverdianen geweest. Maar waar ik echt het meest trots op ben, is dat toch dat de Kaapverdianen toch samen hebben gestaan. Mooie bijeenkomst eigenlijk. Ja. Wat vind je van de expositie tot nu toe? Ah, goed. Heel goed. Leuk. Ja. Vind je het ook belangrijk dat het hier gebeurt? Ja, ik vind het heel belangrijk, want ik was vrijdag zelf al geweest. Maar ik had zoiets van, mijn dochter kon zelf niet op vrijdag. Dus ik denk, nou, ik neem er vandaag mee, zodat ze toch een beetje van het cultuur mee krijgen. Ik ben niet hier geboren. Ik was 16 toen ik hier kwam. Dus hoe was dat? Vreselijk, moet ik zeggen. Moeilijk of gewoon emotioneel moeilijk? Of? Nou, het was gewoon, je kent de taal niet en zo. En je zit al in de puberteit en alles. Dus het was best wel moeilijk. Dus je herkende jezelf ook in de verhalen? Ja, ik herken mezelf in het verhaal. Dus voor mij was het gewoon, het was niet leuk. Ik had echt zoiets. Maar nu wel? Ik ga weer terug. Nou, nu wel. Natuurlijk, nu wel. Gelukkig maar. Op dat moment had ik echt zoiets, ik ga gewoon terug. Dit is niet, dit is niet mijn ding, zoals je tegenwoordig zegt. Wat vind je van de portretten en het verhalen wat hier verteld worden? Het zijn op zich hele mooie verhalen over een geschiedenis in de eerste Kaapverdiaan in Nederland. Hoe vind je dat? Zo, ten eerste is het heel interessant, belangrijk en ook emotioneel. Ook leerzaam, dus er zijn veel dingen dat ik niet wist en dankzij jullie organisatie en ook de intentie om dat te doen, ik kon wel ook dingen weten dat ik niet wist. En ik ben ook heel dankbaar, eerlijk zeggen. En geef een compliment aan de organisatie en al die elementen van KOZ om zulke dingen te organiseren. En ik hoop dat het niet de eerste, maar niet de laatste is. Wat vond je er mooi aan? Voor mij was het een uitdaging om een bijdrage aan te leveren aan het evenement in Zaandam. Het was ook iets nieuws en het was ook nieuwsgierig naar de verhalen van de mensen die hoe ze in Zaandam terecht zijn gekomen. En die jaartal, wanneer ze zijn gekomen en het aantal mensen die hier wonen natuurlijk. Ja. Het is ik ben heel tevreden mee en ik had geen idee wat ik te verwachten stond. Wat me te verwachten stond. Wat ik zie is dat het heel goed georganiseerd is. Dat mensen ook aandacht, vooral aan onderwerp, mensen in eerste generatie in Zaandam hebben aandacht daar aangegeven hebben. Yeah. En ook hoe de opstelling is. En dat vind ik ook heel leuk en mooi hoe mijn schilderij zeg maar, naar voren komt.